Jurendi en Amier mogen een nieuwe team samenstellen. Dit is de mix van Tobias. Robin. Lies. Wie geef je weg? Marike. Sorry. Oela. Yes, dankjewel. En daarmee is het evenwicht tussen de kampen weer hersteld. Ik heb 3 van de nieuwe team en 4 van mijn oude team, dus goede combinatie. Bij de immuniteitsproef gaan ze meteen op zoek Iets verder door. naar een nieuwe balans. Rustig. Kamp Groen wint en dus zijn zij de nieuwe bewoners van Kamp Zuid. Lekker hoor. Ik voel me gered. Op Kamp Noord is het spel van bondjes en samensweringen vanaf dat moment op de wagen. Het wordt een hele vieze, bloederige strijd in de modder. Met mij valt echt over alles te praten. Na een aanvaring met Noordin verbreekt Vincent de deal met zijn oorspronkelijke kamp en sluit zich aan bij Oud-Zuid. Jij speelt een spel, maar ik speel ook een spel. Is voor Noordin. Goed gespeeld. Noordin is op weg naar een onbekende toekomst. Klaar voor revenge. Venga! Hoe je het went of keert, gisteren is niet leuk. Maar een nieuwe dag biedt nieuwe kansen. Nu is het ook wel echt tijd voor mij om te laten zien van wat ik gemaakt ben. Het zal toch niet dat eiland zijn? Het ziet er wel heel klein uit. Hoe mooi het ook is, je bent toch aan het denken, wat zie ik palmbomen? Zijn er rotsen voor vissen? Is er een strand? Je gaat gelijk in de opties denken. Ik zie kist. Ik zie mogelijkheden. Ik zie een kokosnoot. Ik heb daar een hut gezien. Er staat gewoon een hutje. Dat is zo lekker. Lekker mijn schoenen uitdoen. Het is toch mijn eiland, dus ik kan lekker mijn schoenen laten waar ik mijn schoenen wil laten. Niemand die er wat van zegt. Oh. Ah. Yes. Dat betekent nog niet dat het vuur aan is, maar dit is echt mijn beste kans om het vuur aan te maken. Een grote hut ook voor 2 personen, dus ik denk dat ik hier even alleen zit, maar niet voor altijd. Mijn gevoel zegt strijden, strijden en nog eens strijden. En dan zou ik toch hun gezicht wel eens willen zien op dat, als ik aankom bij dat samensmeltingsdiner. Ah, daar moet ik het mee doen. Daar moet ik het mee doen. Dag 12 en Kamp Noord ontwaakt zonder Noordin. Met zijn vertrek is Oud-Zuid 1 stap dichter bij hun grote doel. Maar aan de andere kant, ze hebben nu wel een sterke speler minder. Het wordt wel een taai. Als we weer een krachtproef hebben vandaag, dan gaan we Noorden denk ik wel missen. Ja, het was een tactisch om eruit te stemmen, maar niet zo heel erg tactisch met de proeven in het vooruitzicht. Want daar hebben we onszelf natuurlijk wel in de voet geschoten. Maar ja. Het hogere doel uiteindelijk van al dit leed wat we hier aanrichten is dat clubje mensen die samen begonnen aan deze expeditie, dat we die dan helemaal er doorheen geloodst hebben tot aan het samensmeltingsdiner. Dat zou toch wel gaaf zijn. Het voordeel was wel dat we met zo'n grote groep zijn dat hoe ze ons ook husselen, je zit altijd met een hoop
van Kamp Zuid. Dus als wij de afspraak maken, eerst Kamp Noord eruit, dan zitten we eigenlijk gewoon goed tot de samensmelting. Maar dat moeten we wel afspreken met z'n allen. Oké, iedereen mee eens? Handen op voor eens? Eens. Ja, je eerste bondje, jongen. Het ging zo goed, de eerste schaakset. We hebben onze Assassin's-gilde inmiddels een naam gegeven. Het zijn de huilende huurlingen. Als huurlinggilde hebben we nog wel eventjes wat werk te doen. Eigenlijk bovenaan Twan. Noordin was de nummer 2 en de nummer 3 is Shurendi. Noorden is weg. Deze zaken sowieso niet aankomen, want achter onze rug gingen ze iets anders plannen en bouwen. Ja, voor mij is het moeilijk om mensen te vertrouwen en dan nu dat mijn kampgenoten dit hebben gedaan, ja, dan wordt het alleen maar moeilijker. Dus kijk, ik ga sowieso slapen met 2 ogen open nu. Hallo. Even lekker de was aan het doen. Ja, een shirtje. Ik heb nog wel een shirtje. Hoe voel je je na gisteren? Ben je boos op mij? Iedereen ging op flinsen, maar dan opeens daar zie ik Noorden zijn naam gaan. Dus dan, oh oké. Waarom jullie me niet hebben gezegd? Dus dat voelt het. Maar het is het spel, I guess, en jullie weten wat jullie doen. Ik denk dat we te bang waren om het jou te vertellen, omdat jullie natuurlijk wel heel close zijn. Ik had eigenlijk wel verwacht dat je misschien bozer zou zijn dan je werd, dus dat is fijn. Als het goed is voor het team, dan doe ik het. Als jullie dat willen doen, gewoon zeggen. Ik ga niemand zeggen of niks. Is goed, jullie gaan dat toch doen. Het gaat zoals het moet gaan. Seren heeft altijd van die uitspraken. Hij zegt dan wel woorden, maar het zegt niet heel veel. Dus dan denk ik, oh ja, het zit je eigenlijk dwars, maar dat wil je niet zeggen. Dus je gaat nu een bepaalde zinopbouw gebruiken, waardoor het lijkt alsof je het niet erg vindt. Maar eigenlijk voelen we allemaal wat anders. We moeten vandaag weer knallen. Dus ik dacht, we hebben even carbs nodig. Dus het wordt een soort bananen, carbonara, fritter. We noemen het carbonana. Carbonana. We hebben carbonana, dat vind ik leuk. Wij hebben de gekookte pasta 1,5 dag bewaard in deze grafhitte. Het ruikt een beetje zuur, alsof ergens al een soort fermentatie-gistproces in werking is gegaan. Een beetje zuur is niet erg. Het is alleen maar een graan. Dus Graan, ja. Hoe ziek kan je worden? hoe ziek kan je worden? Famous last words. 2 uur later in Kamp Zuid. Carbonana. Minions, toch? Ja. Ik ben ook stemactrice, hè. Dus regelmatig met de schothoofd op en neer. Ja, je kan het ook. Kleine kindjes spelen af en toe. Hallo. Ook wel eens een minion. Welkom bij papaya. Banana. Ik kan niet tegen die geluidjes. Zo extreem groot. Zo hard lachen. Om niks, om een raar geluidje. Ah, heerlijk. Dat is ook Kamp Zuid. Nee, ik ga het niet elke keer doen. Als je heel verdrietig bent. Doe nou. Alles wel goed. Ik ben heel dankbaar dat Shurendi me heeft weggegeven. Dat was het grootste cadeau wat hij me had kunnen geven. Ik heb eigenlijk alleen nog maar lekker gegeten op Kamp Zuid. Kamp Zuid is een hemel. Ja. Kamp Zuid is helemaal aan mijn Jezus God. Een standbeeld van hem maken. Op het eiland zetten. Maar ik ben blij dat jullie zo enthousiast zijn. Jij niet zo? Jawel. Oh. Ik vind het leuk dat jullie zo enthousiast zijn. Er zit een lichte wedstrijdspanning in de lucht. Maar ik voel me goed. De maag is gevuld. Ik voel me fit. Kom jongens, we gaan winnen. Yes. Let's go. Ik heb superveel vertrouwen in ons kamp. Hoe goed het de vorige keer ging, ik kan me gewoon niet inbeelden dat het deze keer niet weer net zo goed gaat. Ofwel niet beter. De goal van vandaag is gewoon winnen. Ook met deze nieuwe samenstelling.
altijd een teken uit de zee. Omdat wij hebben mijn vader uitgestrooid in de zee. Het is een soort van onderontje. En tot nu toe altijd, als ze gewonnen hebben, een vliegende vis. Als we verloren, helemaal niks. En dit keer komen er dolfijnen. Dus dat kan niet anders dan dat we winnen. Ik zie die proef en ik snap er geen reet van. Ik denk, wat is dit? Er is een netje, dus daar zal vast een balletje in moeten komen. Ik zie touw, dus er zal wel iets met balans of met het balletje met de touw. Ja, mijn hoofd rijdt gelijk overuren. Goed jullie te zien, welkom. Het zijn wat schooltafeltjes, wat blokken. Geen idee. En daar is Kamp Noord. Het is heel moeilijk te bedenken wat we nou precies met dit alles aan moeten. Kamp Zuid, Kamp Noord. Welkom bij deze immuniteitsproef. Die totem, die wil ik terug. Dankjewel. Goed, Kamp Zuid, wat valt jullie op aan Kamp Noord, Robin? Dat Noordin weg is. Ja. Kamp Zuid. Matthias, vertel, wat is er gebeurd gisteravond? Ja, het was niet leuk. Nee. Het was pittig. Eigenlijk vanaf het moment dat we aankwamen op het eiland al was de sfeer best wel bedrukt. Want ja, er komt een nieuw eiland aan, je wil iedereen een beetje leren kennen, ook de mensen die je niet zo goed kent. En een dag later moet je meteen iemand eruit stemmen. Ja, van Kamp Zuid waren we ook nog eens in een minderheid. Dus ik zat echt, en het geldt ook voor Toby en Marieke, we zaten echt met de knoop in ons maag in die boot. Ja. Maar ja, nu nog steeds, want we hebben helaas Noordin moeten laten gaan. Ja. Shirendi, hoe was het voor jou gisteravond? Het is een goede maatje geworden. En hij is niet meer, maar het is het spel. Dus het is wat het is. Toch zie ik dat sprankje Shirendi even niet. Want we moeten winnen. Daarna ga je het zien. Oké. Als we niet winnen, waarom moet je het zien? We moeten ons best doen om te winnen en dan ga je het heel veel van zien. Is dat toch jouw sportmentaliteit die heel makkelijk dingen weer kan parkeren en door kan gaan? Je moet doorgaan, anders ga je met dat in je hoofd blijven. Het is iets niet leuk en je moet die positieve kant hebben. Ja. En als je blijft zitten aan de negatieve kant, ga je nergens. Dus op naar de volgende. Je hebt ooit een oorkonde gekregen als meest positieve atleet. 2 keer, ja. 2 keer. Dat zien we hier dan ook wel terug, toch? Zo. Ja, zo moet je leven gaan. Dan gaat het goed. Ja. Roelof, ik zie bij jou een hele andere blik in je ogen. Ben je happy? Kamp Zuid is de hemel. Echt waar? Allemaal fantastisch lieve mensen. Een ongelooflijke kok. Die me dingen laat eten die ik nog nooit heb gegeten. Op Kamp Noord hadden we natuurlijk te maken met verlies na verlies na verlies. Dat drukt de sfeer enorm. Ja. Op Kamp Zuid is de sfeer veel positiever, omdat ze veel gewonnen hebben. Ja. Dat vind ik heel fijn, daar ga ik heel goed op. En veel meer lachen, begreep ik, hè Linda? Je hebt zijn lachknop gevonden. Doe bella come papaya. Ik kan niet. Wel een tip, doe het dan niet tijdens de proef. Vooruit. Goed, expeditieleden. De immuniteitsproef. Het doel van deze proef is om daar een goot te bouwen. En een balletje moet van de ene naar de andere kant rollen in het net. Jullie hebben allemaal een eigen tafel. Deze tafel hou je in evenwicht met een touw. Terwijl je dat touw vasthoudt, loop je naar de overkant, waar je blokken kunt pakken. Zo bouw je een bouwwerk met uiteindelijk het laatste stuk, de goot. Maar pas op, je mag maar met 1 blok tegelijk lopen. Terwijl je steeds die tafel in evenwicht houdt. Jullie hebben een zelfgekozen coach die aan de kop van de tafel staat. Hij of zij moet het balletje door de goot zien te rollen. Als die goot goed staat, rolt die bal helemaal naar het uiteinde in het netje. Het kamp dat daar als eerste in slaagt, wint immuniteit. Ja, dat is mijn ding. Ik ben tegenwoordig een evenwichtig type. Ik ga ervoor. Fucking vet. Dit vind ik nou, dit is een Robinson-proef waar ik dan echt zin in heb. Dan nog iets. Jullie zijn met 8. En jullie zijn met 6. Ik heb die verdraaide steentjes weer. Ik wil dat jullie zo meteen een steentje pakken
en voor jullie in jullie hand houden. Ik heb nog nooit een rood steentje gepakt, dus please. Er zitten 7 witte steentjes tussen en 1 rode. Als je het rode steentje hebt, speel je mee met de proef. En mag je iemand aanwijzen die ook meespeelt. Die persoon mag ook weer iemand aanwijzen. Dit doen we net zolang totdat er 2 mensen over zijn en die mensen spelen niet mee. Ze mogen zelf eigenlijk bepalen wie eruit gaan. Dat is natuurlijk niet heel voordelig voor ons. Wie het rode steentje heeft, mag dus als eerst beslissen. Draai jullie hand maar om. Camille, jij hebt het rode steentje. Jij speelt sowieso mee. En jij mag beslissen wie er met jou meespeelt. Kevin. Kevin, jij mag beslissen wie er meespeelt. Amier. Amier, jij mag beslissen wie er meespeelt. Twan. Robin. Koen. En dat betekent dat Linda en Roelof over zijn. Jullie spelen niet mee. Jammer, ik had echt zin om mee te doen. Aan de andere kant snap ik het ook wel weer, want Zuid heeft in die samenstelling heel veel proeven gewonnen. Ze zijn heel erg op elkaar ingespeeld. En ik ben de nieuwkomer. Dan geef ik jullie nu 30 seconden de tijd om te beslissen wie de coach is aan tafel. Een belangrijke taak, want je coacht je team. En jij bent verantwoordelijk voor het balletje dat door de goot in het net moet rollen. Voor mij was het niet moeilijk om de coach te kiezen. Ik dacht gelijk Kevin, mijn grote zus. Ja hoor, die kan goed communiceren, die is duidelijk. Wie is de coach? Marieke? Ik moet me niet te druk maken. Anders maken zij zich ook druk door mij. Dus als ik maar kalm blijf, kan ik misschien die kalmte overbrengen. Wie is de coach bij jullie? Kevin. Spannend, maar leuk. Ik heb nog steeds het gevoel op dag 12 dat ik me moet bewijzen. Wel minder, maar het is er nog. En ik denk, dit kan een moment zijn dat ik me weer een beetje kan bewijzen. Goed, expeditieleden. Het wordt een leuk spel. Hebben jullie er zin in? Ja, zeker. Dan mogen jullie je klaar gaan maken. Straks. Zo frustrerend. Een nieuw team dat volledig in balans moet zijn. Ze zeggen wel eens, ga lekker puzzelen, want daar word je zo ontspannen van. Hier word je niet ontspannen van. Welk kamp heeft de touwtjes in handen? En wie trekt er aan het kortste eind? Kamp Noord, zijn jullie klaar? Ja! Kamp Zuid, zijn jullie klaar? Ja! 3, 2, 1, go! Het eerste blokje is best wel goed te doen. Je ziet wel dat er wat meer beweging in het tafeltje zit dan dat je zou denken. Geen tempo maken. Rustig blijven. Dit is goed. Kijken naar de tafel. Focus op je eigen tafel. Je komt weer terug bij je tafel, je moet het volgende blokje pakken. Dat is ook lastig, weet je. Als je je omdraait, dan ga je toch altijd een beetje mee met je lichaam. Dus ik probeer een beetje te voelen. Mijn techniek is dat ik het touwtje precies hoog genoeg hou en precies genoeg frictie geef om net met een bepaald tempo achteruit te lopen en de boel in evenwicht te houden. Rust en precisie. Ik pak het volgende kleine blokje snel naar voren en eigenlijk daar kom ik erachter dat ik het grote blok had moeten pakken en niet het kleine blokje. Dus dat is ontzettend stom. Ja, de lange ligt in het midden op het tafeltje achter je Camille. Precies, help met daarin. Kevin en Marieke zijn ontzettend goed aan het coachen. Het gaat goed. Ik zit in een hyperfocus. Ik ga als een soort ninja naar achter. Raats, raats, raats. Blok onder mijn arm en raats, raats, raats. Zo, hoppakee. Eyes on the prize. Kom voort met voor. Amélie, je voelt hem over de rand hangen, je hoeft niet te kijken. Je kan hem gewoon pakken. Kort onder je schouder, onder je arm. Kom op, jongens. Lekker rustig, jongens. Lekker mooi is dit. Top. Als je hem een heel klein beetje naar je toe trekt, dan begint het bouwwerk meteen te hellen. En dan heb je de neiging om meteen weer wat te laten vieren, zodat hij in balans komt. Maar ja, dan krijg je juist dat het geheel gaat wiebelen en het dus kan instorten. En ook Camille is te onvoorzichtig. Pins, opbouwen. Je merkt dan meteen frustratie. Hou de focus, jongens.
Maakt helemaal niet uit. We zijn net begonnen. Adem in, adem uit en het komt wel goed. Christopher kan toch nog meer dan je denkt. Het is echt een proef waar je heel veel geduld voor moet hebben. En mijn geduld is nihil, laat ik het daarop houden. Rust is een wapen in deze. Kom op. Ik lok mijn ogen gewoon op de tafel. Ik adem rustig in en uit en ik ga gewoon heel langzaam, stapje voor stapje, ga ik naar achter. Heel rustig, heel rustig. Heel beheerst. Van, je hebt hem verkeerd om. Ja, dat gaat straks tellen. Als je moet bouwen. Doe maar terug. Doe maar terug. Ik ga niemand ophaasten. Ik wil juist dat ze kalmer gaan. Zodat ze minder fouten maken. Tobias loopt al met het laatste onderdeel van het bouwwerk. Nee, met de groene puntjes. Geweldig. Het gaat zelfs zo goed dat ik even de luxe heb om me heen te kijken. Ik zie dat ik gewoon de beste ben. Ik ben hier gewoon blijkbaar heel goed in. Ja, nou ja, dat is fijn om af en toe eens een keer een talent van jezelf te ontdekken, zo bij expeditie. Rust en kalmte, fantastisch. Niet sneller willen gaan. Waar ben ik van mijn blok? Nog anderhalf meter. Laat mij dat doen, jongens, alsjeblieft. 1,5 meter. Je moet iets naar jou links lopen, Twan. Iets naar jou links. Juist. Doe nog maar een klein stapje. Dankjewel. En dan kan je met je rechterhand de eerste pakken zelfs. Steady, jongen. Dat is oké, Camille. Nog 1 meter. Blijf rustig. Kan ik hem pakken? Nee, je gaat lopen. Zie je hem? Ja, hier. Met je linkerhand. Maar hou je rust. Je bent er bijna, jongen. En vanaf hier... Am, je doet het fantastisch. Hier, hou je rust. Ah, we gaan fantastisch, jongens. Hou dit vast. Alleen dit. Ademen en dit. Deze ketting is zo sterk als de zwakste schakel. Dit is goed. Pas op, Camille. Nog rustig. Heel zachtjes. Heel zachtjes. Heel voorzichtig. Ja, heel voorzichtig, jongen. Vertraag in de tijd gewoon. Teentje voor teentje, voetje voor voetje. Je bent geweldig, jongen. Langzaam is dit moment key, dus nou, dan gaan we echt in standje slow-mo. Koen komt met zijn laatste onderdeel steeds dichterbij. Neem je tijd. Ietsje dichterbij. Goed, Camille. Ja, zo. Juist. Maar kom niet ietsje dichterbij. Heel goed. Hou hem wel recht. Kijk, hoe ver ben ik? Je bent er bijna. Je kan met je rechterhand nu open spelen. Nog 2 stappen en dan kan je hem pakken. Nee. Doe maar, schat. Pak ze maar. Pak ze maar. Ja. Koen, je moet daar niet zo hard schreeuwen, want dan ben ik helemaal met mijn concentratie. Voor mij om me goed te laten concentreren, moet het echt muisstil zijn. Ik kan heel slecht als mensen naast me aan het praten zijn, kan ik me bijna niet concentreren. Hou je gedijst, jongens. Val op wat er gebeurt. Je kan hem pakken nu, Am. Ja, daar schrikt Camille van. Ja, het is mijn maat, maar hij moet mij niet de schuld gaan geven dat hij het niet kan. 1,5 meter. En dit bovenje staat vrij ver achter op de tafel, dus je moet nog ietsje verder door, Randy oké? is met zijn laatste onderdeel bezig. Goed zo. Gevolgd door Vincent. Een nieuw team dat volledig in balans moet zijn om dit spel te winnen. En nu gaat in één keer Kamp Noord heel hard. Oei, Vincent. Och, Lies. Ze zeggen wel eens, ga lekker puzzelen, want daar word je zo ontspannen van. Hier word je niet ontspannen van. Het is gewoon stressvol. Heel stressvol. Maar die stress moet je weg zien te krijgen. Geweldig. Oh, jongens. Je bent er, Camille. Je kan nu met je rechterhand een beetje naar achteren graaien. Daar staat hij. Heel goed. Randy en Tobias wachten op de rest van hun team. Zij zijn al klaar. Zee, let op je eigen ding, want hij kipt een beetje. Hij kipt een beetje. Zee, let op je eigen... Blijf let op je eigen. Ik ook. Oké? Twan, je bent er bijna. Iets meer naar jou links gaan nu. Een stapje naar jou links gaan. Ja, je bent er nu. Nu kan je hem pakken. Lekker bezig, Camille. Hou hem vast. Robin, je bent fantastisch. Amier, je bent geweldig. Hou dit nu vast. Ik sta al een minuut of 10 wortel te schieten.
Een hele konijnenasiel heeft zijn wortels genoeg. Zoveel wortels heb ik geschoten. Ik stond te wachten, ik was klaar. Als alle goten klaar liggen, moeten ze allemaal naar achter. En pas dan mag de coach de bal gooien. Ik hoef alleen nog maar de goot neer te zetten en dan is die af. Zodra ik een klein stukje draai, beweeg ik met mijn andere hand het touw een beetje, waardoor iedere keer het bouwsel omvalt. Zo frustrerend. En Lies legt het laatste blok voor Kamp Noord. Fantastisch. En nou, neem nu allemaal echt heel secuur oplijnen. We moeten achter de lijn staan. Ja, jij moet eerst oplijnen. Nee, eerst oplijnen. Hij moet eerst... zie, die van jou staat een beetje scheef. Die van jou helt ietsjes naar de rechterkant. Jongens, kijk naar je eigen tafel en luister naar de coach. Precies, oplijnen. Rechter moet nog iets rechter. Matjas, let op je eigen... Iedereen op zijn eigen ding letten. Heel voorzichtig. Ja, en heel... Pin. Ja, goed zo. Ademen, rustig ademen. Nu moeten ze achterwaarts, achter de lijn. Mattie, maakt niet uit, is niet erg. Hou hem steady. Loop verder, hè? Hou hem steady. Je moet blijven kijken. Niet in de haast iets een beetje scheef zetten. Nee. Hou hem lekker ademhalen. Heel steady van jou. Als je de rest toch zo vanuit je ooghoeken ziet dat het goed gaat, dat jij dan degene bent die telkens die blokken laat donderen. Dus je wordt helemaal gek van jezelf, maar je moet ook die focus houden. Dus het is een soort van Jekyll en Hyde in je hoofd van ja, hoe ga ik dit doen, hoe bewaar ik die rust, hoe ga ik mezelf herpakken. Mat, niet te snel willen zijn en sta... Kun je alsjeblieft op mijn touw letten? Op het touw. Met je achterste voet staat hij op het touw. Ja. Neem nu 1 stapje achteruit, maar ietsje meer naar rechts. Echt op de millimeter probeer ik hem te vertellen wat hij aan het doen is. Zodat hij alleen maar naar voren hoeft te kijken. We zijn alle twee bijna erbij. Ik denk alleen maar, oké, Matjas, laat hem nog 10 keer vallen. Struikel nog 10 keer over dat touw. Het is helemaal goed. Ga zo door. Het is oké. Het gaat hartstikke goed. We staan nog steeds ruim voor. Ik weet het, maar... Het moeilijke aan deze proef is gewoon vooral je focus houden. Veel stemmen, veel praten, mensen naast je, dingen gebeuren. Voor mij was het lastig om zo lang de focus op één ding te houden. Je hebt prachtig uitgeleid, al de meiden. Dat komt helemaal goed. Helemaal. Ja, maar dat komt nog niet lekker. Dit uittrekken. Ja, je kan ook. Even je voet optillen aan de achterkant. Blijf dat touw. Ja, nu kun je weer een stapje verder. Ja. En nu sta je met beide voeten erop. Het maakt niet uit. Ja, jongens, we zijn er bijna. Hou vast. Heel goed, hij is los. 1 stapje sta je erachter. Kan je de goot, lage deeltje van de goot, ietsje van je afduwen, een klein beetje. Zo lekker dat ik over die balk ben. Ik nu alleen maar hoef te focussen op het vasthouden van het touw en het recht houden van het tafeltje. Oké, nu staan we achter de lijn. Nu ga ik oplijnen. Toby, ietsje meer trekken. Stop. Mijn kringspier is nog nooit zo samengeknepen geweest als bij dit spel. Het is bloedstollend spannend. Ietsje terug. Heel klein beetje. Ja. Je kan hem nu pakken. Mattie, ietsje strakker. Je wil, hij ligt hier beneden. Vincent, ietsje strakker. Ik ben zo bang dat ik ook maar 1 foutje maak. Stop. C, ietsje strakker. Stop. Oké, die van C is ietsje pietje scheef. Het is al veel, maar ja, ik moet wel naar haar luisteren, want zij ziet het. Dus ik trek nog een beetje. Oké, stop. Blijf zo. Ik ga het proberen. Blijf zo. Blijf zo. En dan krijg ik echt de zenuwen. Nu heb ik het lot van het hele team in mijn handen. Als het fout gaat, dan heb ik het gedaan. Blijf zo.
baby! Die ontlading, echt bijna licht in mijn hoofd van euforie. Bewijs dat we geen slechte keuzes hebben gemaakt gisteren. Bewijs dat we echt één goed team zijn. En het bewijst alleen maar hele leuke dingen. Het was zo spannend, ijzingwekkend spannend was het. Dus ja, het was waanzinnig leuk om naar te kijken. Alleen we verloren. Ik had het idee dat ik het team een beetje in de steek had gelaten, omdat ik gewoon onderpresteerde. Ja, het was vandaag gewoon niet mijn dag. Ik was gewoon niet goed genoeg. Kamp Noord, Kamp Zuid, een ongelooflijk spannend spel. Echt hulde hoe jullie het hebben gespeeld. Kevin, echt jouw coaching was fantastisch. Ik zat naar jou te luisteren. Ik dacht, ik kan het zelf ook wel gebruiken. Ja. Ik vond het heel knap. Dankjewel. Ik heb mijn best gedaan en zij hebben meer dan hun best gedaan. En ik ben vreselijk trots op ze. Het is wat het is. Het is niet leuk. Maar ja, als je dan nog steeds trots bent op mensen, dan weet je dat het wel goed zit. Kevin met zijn eeuwige positieve gedrag. Het ligt niet aan iemand en we doen het met z'n allen. En ik denk alleen maar, hou je mond, laat me even balen. Camille, bij jou ging het iets lastiger, hè? Nee, ik zat er vandaag niet zo lekker in, dus ik baal nog een beetje na. Maar ja, je verwacht Je hebt wel je best gedaan. Ik heb wel mijn best gedaan, Ja, dat is is belangrijk. Ja. Ik heb de mensen een beetje in de steek gelaten en dat geeft me een heel slecht gevoel. Ja, Kamp Noord. Gefeliciteerd! Yes! Dankjewel. Heel knap gedaan, Matthias. Jij had de laatste druk op jouw schouders. Ja, het Hoe was voelt niet dat? normaal. Ja, ik zeg altijd dat ik geen ADHD heb, maar na dit spel weet ik zeker dat ik ADHD heb. Ja? Want ik zat overal te kijken, behalve op mijn eigen tafeltje. Bij het andere team, bij andere mensen. Het was echt, en dat touw onder mijn schoenen, het was echt zenuwslopend. Maar Marieke die heeft me er doorheen gecoacht. Het was echt top. Dus Ja. uiteindelijk kwam ook ik bij die balk aan en toen kwam het balletje gerold. Ik heb mijn adem ingehouden. Ja, ik ook. Ja, Ja, absoluut. Oh man, ja, maar we zijn er. We hebben gewonnen. En Marieke, de coach in jou is geboren. Wat heb je dat knap gedaan? Dankjewel. Ja. Nou ja, ik ben heel blij dat het zo'n goed teamwork was. En iedereen luisterde naar het rust houden. Want dat is natuurlijk het allerbelangrijkste Ja. hier. Die immuniteitstotem, die is voor jullie. Wie komt hem halen? Marieke, gefeliciteerd. Dankjewel. En ik heb natuurlijk nog een prijs. Waar hopen jullie op? Iets eetbaars. Iets eetbaars. Minstens net zo lekker als die pasta bolognese. Ik heb voor jullie in de aanbieding een groentepakket. Vitamintjes om lekker aan te sterken. Van harte gefeliciteerd. En een uitje. Oh, zo lekker. Dank jullie wel voor jullie inzet. Jullie hebben het fantastisch gedaan. Kamp Zuid, ik zie jullie terug op de eilandraad. Jullie mogen terug naar jullie eiland. Eet smakelijk. Straks. Als ik Twan zou zijn, zou ik 100% mijn munt inzetten. Ja, I know, dat is bijna niet te doen. Ik snap het. Het zijn allemaal geen leugens, maar ik zet het in voor een leugen. En dat vind ik heel zwaar. Home sweet home. Lekker hangen, relaxen, eten, fried rice. Wat een feest. Het is zo'n opluchting dat we nu morgen gewoon lekker vrij zijn. Geen eilandraad, geen gedoe met bondjes. Gewoon even mogen genieten en mogen bonden met de mensen waarbij we nu op het eiland zitten. Lies, hoe voel jij je? Ja, uitgeput echt. Ik denk gewoon dat omdat ineens er rust is. Dus ik ga lekker denk ik vanmiddag zo min mogelijk doen. Nou, dat kan ook. Dat moet je morgen ook. Ja, zo lekker. En we hoeven niemand een dolk in de rug te steken. Dat is ook heerlijk, Zo hoor. fijn. Je krijgt die lach niet meer van mijn gezicht. Na, na, na. Ja, maar zullen we niet zingen om de reden dat ik weg ben gegaan bij Zuid is omdat daar allemaal musical mensen zaten. En daar had ik geen Nee, zin maar in. dit was ook het eerste poging tot een lied wat ik heb... Ja. Maar dat smoren we nu even in de knie.
Door het verlies van de immuniteitsproef moet Kamp Zuid morgen naar de eilandraad. Voor sommigen een perfect moment om hun masterplan verder uit te rollen. We hebben verloren. Ja. Ja, ik wil de pret niet bederven. Maar er moet iemand naar huis. En ik ben het niet. Ik ook niet, Nee. We hebben nog even om te vergaderen. Met Kamp Zuid. Ja, volgens mij staat het masterplan toch al klaar. Ja. Amélie, jij moet iemand kiezen van het andere kamp. Er is een afspraak met het oude Kamp Zuid. Noordin, Si en Twan. Dat zijn gewoon de 3 sterkste spelers. En die willen we eruit hebben. Maar als ik Twan als eerste kies, dan geef ik hem misschien het gevoel van... oké, ze willen mij echt heel graag. Zodat we zijn vertrouwen kunnen winnen. Dus die keuze was heel snel gemaakt. Twan. Terwijl Twan niets vermoedend Oester staat te bikken, pakt Oud-Zuid dit moment om te peilen hoe de anderen in de wedstrijd zitten. Ik weet niet hoe jij erin staat, Roelof. Hoe bedoel je precies? Oh, de eilandraad morgen. Zou jij bereid zijn om op Twan te stemmen? Ja, want ik stond op zijn lijst. Ik merk dat ik Twan, nu we hier zijn, een veel aardiger kerel vind dan op Kamp Noord. Toen zat hij helemaal strak in die rare rol van leider die hem helemaal niet zo paste. En nu zie ik pas de echte Twan. Nou, dat is wat het is. Ik moet wel zeggen dat ik er wel meer moeite mee heb, omdat ik hem echt heel aardig vind. Same. Ja. Dus ik merk wel dat ik een soort van afkeer in mijn lijf krijg en in mijn hoofd van, ja, nou misschien toch maar niet. Maar we gaan het gewoon doen hoor. Ik ben gewoon voor Kamp Zuid. Wat er ook gebeurt, als hij zijn munt inzet, Ja, daar moeten we wel rekening mee houden. zeker. We moeten het wel verdelen. Ja. Op En ik jou. denk, Het zou gewoon heel prettig zijn als ik niet zeg maar in de mix zit. Nee, dat snap ik. Dan is het logischer dat we op Roelof stemmen. Nee, want hij denkt dat al. Twan Ik denkt denk nu dat al jij dat naar wij op huis jou wil. stemmen, lieverd. We hebben een soort van doorgeschreven. Ja. Ja. Daar kunnen we niet aan rommelen. Spijt me, maar dat kan gewoon niet. Want dan wordt hij wantrouwend en zet hij hem sowieso in. Het is een briljant plan. Het zou kunnen werken, maar het is ook heel erg kwetsbaar. Want het kan ook de andere kant op gaan en dan ben ik weg. Dat is het ultieme gevolg. En aan de andere kant is het ook wel iets waar je een rol in moet spelen. kijk, als ik Twan zou zijn, zou ik 100% mijn munt inzetten. Hij verwacht Nee, ik geloof niet dat want hij dat gaat doen. Hij wil het liefst natuurlijk zijn munt bewaren voor het einde. Nou, die gaat het nooit inzetten. Ja, maar het is toch super naïef om dat te denken? Het is een liefde, maar die heeft echt een te groot ego om te denken om eruit te gaan. Dat heeft hij niet Ja, maar hij is door. slimmer dan je denkt. Hè? Hij is slimmer dan je denkt. Dus het zou wel zomaar kunnen dat hij zijn munt inzet. Dus We dat moeten, wil je moeten natuurlijk plannen gewoon op het coveren. scenario dat hij het wel doet. Ja. Daar moeten we op plannen, no matter what. Camille heeft natuurlijk een stem tegen. Twan heeft een extra stem. Dus ik zie het ook wel gebeuren dat hij het op jou zet. Dan moeten er minimaal, sorry Lin, 3 op jou. Worst case scenario, stel je voor hij zet zijn 2 stemmen Nee, dan is in het eerlijk tussen op ons. jou. Ja, En dan ja. is het eerlijk tussen jullie en dan Om een moeten battle te jullie doen. battelen. Het wordt 24 uur van list en bedrog. Het is niet mooi, maar het is wel het spel. Dus het verhaal blijft, ik wil eruit. Ja. Op Afvallerseiland heerst er vooral rust. Noordin duikt de jungle in, op zoek naar eten. Niet of we daar iets mee kunnen. Voel je dus wel dingen hier. Wauw. Ha. Ja, ja. Bananen. Genoeg. En ik hoef ze met niemand te delen. Ik heb de hele expeditie nog niks gevonden. Maar gooi me alleen op een eiland. En ik vind ineens een bananenboom. think today is the best day of my life. Oh, ik ben zo gelukkig op dit moment. I'm alone, I don't mind. Jongens, bananen. Oh, wacht, er is helemaal niemand. On the car, you've got stars. I've got the scars. Het begint te fikken, het begint te fikken, het begint te fikken. En ik krijg gewoon in 1 keer mijn vuur aan. Today is the best day of my life.
niemand om dat euforische moment mee te delen. Maar dat vuur heeft me best wel een beetje onzeker gemaakt in de proef. Dus dat ik dit eventjes als meevaller heb, voelt ergens van, zie je weet wel hoe het moet. Dus als er dadelijk weer wat met vuur komt, dan weet jij je wel te redden. Dit gaat goed, dit gaat goed. Op Kamp Zuid is de tweede acte van het grote theaterstuk begonnen. Ik weet niet, hoe sta jij er überhaupt in? Ik bedoel, voor jou is het misschien een beetje gek, want jij zit natuurlijk bent een Noorderlinger. Ja, ik probeer gewoon een beetje te rekenen of jullie gaan een kant op waar je gewoon sterke spelers er gelijk uitgooit en denkt van ja, fuck het ook maar. Of natuurlijk zegt van nou, we gaan eerst voor de zwakkere spelers. Die gooien we er eerst uit en dan zien we wel wat er daarna gebeurt. Dat is nu wel echt een vibe, hoor. Ja? Ja. Linda wil echt naar huis. Ja? Ja. Oké. Ik wil gewoon voor iedereen hier vechten en zoveel mogelijk doen. Ja, maar dat hebben we gemerkt. Dat is heel duidelijk. Dus, maar aan de andere kant heb ik ook wel een beetje angst van... ja, ik voel me niet zo veilig als ik me voelde op het andere eiland, laat het zo zeggen. Ja. Ik snap heel goed dat ik hier geen power heb. Dus ja, als je zegt Linda... Het heeft ook met proeven te maken. Het heeft ook met camplife te maken. Weet je wel, ze is wel de zwakste van de hele groep, denk ik. Ja, ik wil je graag vertrouwen. Ja, I know, dat is bijna niet te doen. Ik snap het. Maar ja, ik kan je alleen maar aankijken en zeggen, dat is de vibe. Ze is al 3 keer heeft ze niet meegedaan, hè? Of dat 2. is ook waar. Ze is als laatst gekozen. Dat is geen tactiek. Dat is gewoon omdat je denkt, we kunnen met de rest winnen. Ja, ik denk ook dat ik goed kan zijn voor het team. Dus ik bedoel, arrogant genoeg gezegd, ik denk niet dat het slim zou zijn om mij er nu uit te zetten. Nee, dat denk ik ook niet. Maar ja. Dat kan later nog. Kan altijd later nog. Ik vind het wel lief van je dat je mij Ja, we leren elkaar een beetje kletsen, beter zo. kennen nu de laatste 2 dagen. En ik had echt een ander beeld van je, man. Hé, lievertje. Ik heb een hele pan. Ik ben zo blij dat je terug bent. Zal ik ook nog Hoezo? even aan? Want ik durfde echt niet te gaan koken eigenlijk. Ik ben wel heel blij dat we eerst een proef hebben gewonnen, zodat het me iets meer tijd heeft gegeven om ook in de groep te vallen. En ik denk dat ik Kevin zijn mening over mij goed heb laten veranderen. Ik denk dat zijn mening over mij het grootst was. Hij is binnen. Oh. Heftig, hè? Ik denk dat dit een van de heftigste dingen is die ik in tijden heb gedaan. Ja, ik heb buikpijn. Ja, ik ben helemaal. Voor mij is het nog erger, want hij vertrouwt me echt 100. Nee, je moet er ook weer niet te diep in gaan hoor, voor je eigen gevoel. Ik zit er een beetje diep in. Ja, je zit er al een beetje te diep in. Maar ja, het is de game. Ik was heel even trots dat het me lukte, maar vrij snel werd die trots afschuw. Ik vind mezelf niet leuk. Ik moet van alles uit de kast halen om ervoor te zorgen dat hij me gelooft. En dat doe ik door te zeggen dat ik me kwetsbaar voel. Te zeggen dat we een hele andere versie van hem zien dan we dachten. En dat is ook zo. Het zijn allemaal geen leugens, maar ik zet het in voor een leugen. En dat vind ik heel zwaar. This is how a storm breaks. When it's too much to take, this is how a storm breaks. And it breaks, and it breaks. Midden tussen al die piraten stond 1 man met een ander gekleurd pak. Mus schrikt en gaat achter Kwaadbaard staan. Ze kent hem pas een paar uur, maar het voelt inmiddels veilig bij hem. Lekker slapen nu? Ja. Ja? Goed zo. Wat rusten, jongens. Ja, dit is vet. Het is een spin die lijkt op een mier. Is het een spin? Ja. Ik dacht het was een mier, joh. Dat is echt knap, joh. Als je goed kijkt, zie je dat het een spinnetje is die doet alsof hij een mier is. Die spinnen hebben natuurlijk 8 poten en mieren maar 6. Maar die 2 voorste pootjes van die spin, daarmee doet hij alsof het antennetjes zijn. Dus hij beweegt helemaal zo. Ik denk dat hij zelfs dezelfde geur heeft als de mieren, zodat hij in een mierennest kan kruipen en dus
af en toe een mier kan pakken of een eitje kan pakken, ja. Fijn dat je op het eiland ook nog een beetje kan hobbyen als bioloog in je vrije tijd. Als we Nou. geen eilandraad hebben. Zeker, daar hebben we ineens tijd voor. Ik vind het wel leuk. Ik kan ineens weer mijn mandenvlecht van de vrije school voortzetten. Het is heerlijk. Waar andere mensen zich thuis voorbereiden met proteïne shakes en knopen oefenen, lig ik lekker in bad tutorials te kijken hoe je een fuik bouwt. En daar heb ik me ook echt op verheugd. Toby, wat denk jij dat er aan de andere kant gebeurt? Littapen eraan of ze het grote plan natuurlijk in werking stellen. Dat hoop ik wel. Het zou mooi zijn, hè? Wij hebben ons deel gedaan. Ik zit hier op Kamp Zuid. Het is erg geweldig, erg mooi. Maar we hebben gisteren verloren. En ik wist natuurlijk al gelijk dat ik op Kamp Zuid aankwam. Het is vooral mensen van Kamp Zuid. Dus ik zit heel erg in mijn eentje. Het is ook de eerste keer dat ik echt geen macht heb. Geen controle. Maar ik wil eigenlijk mijn immuniteitsmunt bewaren tot na de samensmelting. En dan daar ergens gebruiken. Ik hoor nu een beetje dat we op Linda gaan. Dus ik hoop dat dat waar is. Maar ik snap ook heel goed dat het voor hun heel voordelig is om mij te laten geloven dat ik safe ben, zodat ik mijn immuniteitsmunt niet gebruik en dan mij eruit gooi. Dus het is echt een tricky spelletje nu. Nou, eet smakelijk! Smakelijk, guys. Smakelijk, jongen. Ja, voor één van ons is dit natuurlijk het laatste ontbijt. Jezus. Dat zo lekker hard. Lekker. Ja. Van achter de vitrage. Moe gooit hem er altijd zo lekker hard in. Even lekker. Nou. Goedemorgen. Ja, sorry, iemand moet Luister, als ik het ben, ja, dan wil ik dat iedereen weet dat ik echt een fantastische tijd heb gehad hier. Nou, liever. Niet waard. Echt een van de mooiste dingen die ik heb meegemaakt. Snoetie. Ik heb echt zo genoten om hier te zijn en van jullie, van mijn lieve mensen. De act van Linda. Nou, sorry. Och, dat duiveltje in mijn hoofd. Die werd zelfs bang. Die gaat gewoon zitten huilen, die oude comediant. Alleen, ik heb je wel echt helemaal zien opbloeien hier. Je moest wel even loskomen, hè? Ik was echt zo bang. Waar was je bang voor dan? Überhaupt voor het groepsproces. Dat is echt niet mijn ding. Voor dit eigenlijk. Het is niet gewoon vriendschap sluiten of zo. Het is niet natuurlijk, maar je moet in één keer met z'n allen... Je bent en een spel aan het spelen, dus je bent ook elkaars tegenstanders. En tegelijkertijd probeer je ook connectie te maken. En dat is zo fucked up in je hoofd. Maar ik heb dat op een gegeven moment wel een beetje los kunnen laten. En toen ik ziek werd, toen was iedereen zo lief. Jongen, is dit nou allemaal nodig? Ik ga daar niet bovenop zitten en een beetje toneelstukjes op lopen voeren. Daar hou ik het van. Straks. Waar ik moeite mee heb, is dat je in zijn gezicht heel aardig doet en vervolgens keihard naait. Ik had ook niet verwacht dat het me zo zou raken eigenlijk. Er is een immuniteitsmunt in het spel. Als je deze munt in je bezit hebt en je wil hem inzetten, is nu het moment. Waar ik het even met je over wilde hebben, is dat ik het echt zo kut vind hoe dat nu gespeeld wordt met Twan. En Ja. zo achter de ellebogen. Dit gaat echt tegen al mijn principes in. Ja. Ik kan moeilijk tegen mijn bondje zeggen, ik ga er niet in mee. Als het merendeel het wil doen, dan moet ik er ook in meegaan. Want dan, ik kan niet het vertrouwen van mijn bondje schaden. Want dan vertrouwen ze mij ook niet meer en dan ben ik de volgende. Ik heb ook slecht geslapen hoor, want ik vind het ook echt naarder. Ik vond het wel echt heel kut om. Ja. Echt, Ach, schattie. Ja. Oh. Wist je al dat je hier moeite mee zou hebben? Natuurlijk weet ik wel dat het spel gespeeld moet worden. Maar om dan zo diep bij iemand zijn vertrouwen te gaan winnen en gaat Linda een preek houden. Ja. Mensen, je bent erbij dat we gewoon dat hele plan bespreken en dan ga je in één keer zo'n scène op zitten voeren om het nog even extra aan te dikken of zo. Ja, Ik denk van jeetje man, Ja. ik word helemaal niks. Nee, dat snap ik wel, ja. Waar ik moeite mee heb is dat je in zijn gezicht heel aardig doet en vervolgens keihard naait. Cause my share of pain.
is all I need. I'm a casualty of cards. Ik vind het tactisch ergens over nadenken heel leuk om te doen. Maar ja, het is natuurlijk fucking hypocriet om te zeggen, maar ja, dan het uitvoeren ervan, dat glashard liegen. Ik had ook niet verwacht dat het me zo zou raken eigenlijk. Je moet er wat voor over hebben als je in de finale wilt staan. Dan moeten er dit soort dingen gebeuren. Dit hoort bij het spel. Dress to the occasion. Op naar de eilandraad. Tot het moment dat er gevraagd wordt, ga je immuniteitsmunt inzetten, blijft het de kans dat ik wegga. Ik ga de boot op met een gevoel van een moeilijke doktersafspraak. Je weet dat het moet, maar je weet ook dat je blij bent als het voorbij is. Ik merk ook dat ik best wel emotioneel al ben op de boot en dat ik hem ook eigenlijk niet echt aan wil kijken, want dat vind ik ook zo'n raar gevoel. Ik denk dat ik wel heel goed lig in de groep, alleen ik vind het heel moeilijk om te peilen. Ik probeer iedereen zijn ogen een beetje te lezen. Kijken ze weg als ik naar hun kijk? Moet ik mijn munt inzetten? This is a battlefield. This is a battlefield. Kamp Zuid is bereid ver te gaan om de afloop van de eilandraad naar zijn hand te zetten. Sinds het debakel van de immuniteitsproef voert Kamp Zuid, gewapend met plotjes en rookgordijnen, een toneelstuk op waar ieder zijn eigen rol speelt. En of dat een succes wordt, hangt af van de acteurs. De een houdt zich aan het script, terwijl anderen gekweld worden door twijfel en gewetensnood. En dat maakt de afloop alles behalve zeker. Voor wie eindigt dit schouwspel in een tragedie? Vanavond hier in dit theater. Kamp Zuid. Kamp Zuid, welkom op de eilandraad. Dankjewel. Jullie hebben de immuniteitsproef verloren en dus wordt één van jullie vandaag weggestemd. Camille, hoe is het op het eiland? Het was heel gezellig. Je merkt toch, je weet dat het eraan zit te komen. Dus dat voel je toch op een bepaalde manier. Ja. Maar voor de rest, ik denk dat de sfeer nog steeds wel prettig is. Zeker. Linda, hoe zit jij hier vanavond? Spannend. Ja? Wel met enigszins het idee dat ik eventueel naar huis ga vandaag. Dus Wat doet dat met je? Ik ben om het eiland gaan zwemmen en gaan lopen. En, een afscheidstoer? Ja, een soort van naar de zee staren en een beetje de afgelopen tijd de revue laten passeren. En nog even genieten. Twan, hoe is het voor jou bij het kamp? Ja, het zijn enorme lieve mensen en de sfeer is erg goed. Het is wel echt een verandering van Kamp Noord. Dus ik ben heel blij met deze mensen en ik vind het heel gezellig. Maar ja, toch altijd spannend, zo'n eilandraad. Voor de helderheid verduidelijk de strategische wapens die jullie hebben gekregen. Als je de immuniteitsmunt inzet, dan vervallen alle stemmen die op jou zijn uitgebracht. Maar let op, die moet je dan voor het tellen van de stemmen inzetten. De extra stemmen vind je in je koker. Ook daarvan mag je zelf weten wanneer je die inzet. Heb je een stem tegen, dan wordt die automatisch ingezet op de eerste eilandraad waar je verschijnt. En vanavond is dat bij jou het geval, Camille. Je hebt een stem tegen. We gaan beginnen met stemmen. Camille, jij mag beginnen.
Sorry, Twan. Ik vind je ontzettend aardig en je bent een hele sterke speler, maar dit is afgesproken met Kamp Zuid. Linda, ik stem op jou, zodat je hopelijk niet naar huis hoeft en Twan vanavond ons kamp verlaat. Als je toch gaat, ik hou van je, je bent fantastisch. Voordat ik de stemmen bekend maak, er is een immuniteitsmunt in het spel en die is overdraagbaar. Als je deze munt inzet, komen alle stemmen op jou te vervallen. Als je deze munt in je bezit hebt en je wil hem inzetten, is nu het moment. Goed. De eerste stem is de stem tegen voor jou, Camille. De tweede stem. Linda. De derde stem. Linda. De vierde stem. Linda. De vijfde stem. Voor jou, Twan. De zesde stem. Twan. De zevende stem. Is voor Linda. Tussenstand 1 voor Camille, 2 voor Twan en 4 voor jou, Linda. De achtste stem. Twan. De negende stem. Twan. De tiende stem. Is voor Twan. En de 11e, laatste stem. Die is ook voor jou, Twan. Twan, dat betekent dat jij de meeste stemmen hebt. Wil je iets zeggen? Ja, lastig.
Deze mensen hebben een hele goede gameface. Ja, ik heb er eigenlijk geen woorden voor. Ze doen heel lief, heel leuk. Echt heel gezellig. Maar ja, een mes gaat toch in je rug, dus... Wat voel je daarbij als je dat zoiets zegt? Nou, als iemand heel lief tegen je doet en zegt van... Nou, weet je, we gaan op iemand anders of we gaan dit... en vervolgens doen ze iets anders, dan weet je niet meer wat de echte waarheid is. Dat is jammer, maar goed gespeeld. Bedrogen? Ja, ik dacht dat ik toch een andere kant van mij had laten zien... waardoor hun mening misschien zou veranderen. En dat is niet gelukt, dus dat is jammer. Is er iemand die wat wil zeggen tegen Twan? Ja, ik wil wel wat zeggen. Alle gesprekken die ik met jou heb gehad en de gezelligheid... en dat ik je heel aardig vind, dat is echt oprecht. Dit is gewoon een afspraak die we van tevoren al hadden gemaakt... voordat je bij ons in het kamp kwam. Dus weet dat het niks met jou persoonlijks te maken heeft. Dan sluit ik me weg. Namens mij ook, Twan. En wij hebben veel gesprekken gevoerd. En alles wat ik over je weet en hoe ik je heb leren kennen... is zo anders dan de Twan die we dachten. Dat is niets anders aan. Maar de gesprekken die ik over het spel met je heb gehad... die waren niet echt, dat is waar. Nou, voor mij was het echt... Dit ging me echt letterlijk en figuurlijk door merg en been. Geloof me, ik heb het echt heel moeilijk mee gehad. Dan mag Kamp Zuid afscheid nemen van Twan. Gabber. Ja. Zie je. Ja, Twan, daar zit je dan. Ja. Zij geven aan dat ze een afspraak hadden voordat ze jou in het kamp hebben opgenomen. Het maakt dus ook niet uit hoe je je hebt geprofileerd. Twan, je hebt een immuniteitspunt in je zak. Ja. Geen moment getwijfeld? Jawel, veel getwijfeld. Nou, ik was toch te zelfverzekerd over dat ik echt hun mening had veranderd over mij. Maar ja, het zijn echt goede acteurs. Allemaal. Maar hoe voelt het als er zo keihard tegen je wordt gelogen? Ja, het is heel kut. Als je zo goed over iets kan liegen en ook gewoon vandaag nog hele diepgaande gesprekken kan hebben en elkaar heel makkelijk in de ogen kan kijken en niet een glimmetje laat zien dat jij iemand gaat naaien. Ja, dat geeft me wel een soort van twijfel over die personen. Maar ik heb 8 jaar lang in L.A. gewoond, dus ik ben wel een beetje wat gewend van mensen. Dus ja, het is een beetje alsof je een Expeditie Robinson daar woont, constant. Gewoon één groot slangennest. Ja. Maar ik ga toch altijd weer voor vertrouwen. Als je echt weet hoe vaak je genaaid bent, dan denk je echt van je moet eigenlijk gewoon op slot. En je moet mensen niet meer vertrouwen. Maar ja, ik vind dat geen leven. Ik vind dat geen leven. En daar mag je trots op zijn. Echt, ja. Hoe zoet zou jouw wraak zijn als je wraak zou kunnen nemen? Zoet. Twan, jouw expeditie zit er nog niet op. Oh, fuck. Wauw, oké. Jij gaat naar Afvallerseiland. En je maakt nog steeds kans om terug te komen in de expeditie. Wauw. Ik dacht, die bestond niet. Ik heb ook nog steeds die munt, toch? Oké. Yes. Oh ja. Oh nee, nu ga ik ze echt pakken. Vooral Kevin. Ja, die gaat er echt aan. Dankjewel, Twan. Jij mag naar Afvallerseiland. Dankjewel. Zet hem op. Ja, komt goed. Fijne avond. Fijne avond. Volgende keer. Hoi, tering. Ik heb dat in mijn arm. Oh, me dood. Mijn god. Twan, wat een konjo ben je. Heb je je munt niet ingezet? Ja. Sloopkogels, touwtrekken, dingen kapot maken. Daar ben ik voor geboren. Godverdomme. We hebben al afgesproken! Shut up en wacht op onze go.